Jacqueline heeft de beste boeken. We duiken theater in met Nicole en Tamara vertelt over The Rock Station. We gaan dwars door Limburg. Welkom bij Dwars door Limburg, het programma over kunst, cultuur en lifestyle in de regio. Vanavond zijn aangeschoven Tamara, Nicole en Jacqueline. Welkom dames, leuk dat jullie er zijn. Nicole, we beginnen even bij jou. Je hebt heel veel leuks voor ons meegenomen. Ja. Zometeen een item over Annick Boer. Maar eerst gaan we kijken en luisteren naar lokaal talent Arizona Chain. Ja, die staan morgenavond bij ons in het theater bij Doc 6. Voor het eerste keer in deze samenstelling en meteen een uitverkochte zaal. Mooi. Dus ja, heel erg leuk. Ja, ik ben heel benieuwd. Dames uit Maasbree? Ja, klopt. 3 zussen en een tante. Ja. En ja, ze hebben natuurlijk zelf wel al vaker op het podium gestaan, maar nog niet in deze samenstelling. Nou, ik heb er zin in. We gaan even kijken en luisteren. In de zomer waren Maartje en Esther in de studio bij Dwars door Limburg voor de theaterspecial. En nu sta ik hier met 2 muzikale zussen, ook van Arizona Change, Chantal en Brechtje. Wat superleuk. Eerst even, waar zijn we nou op dit moment? Ja, we zijn op dit moment in de tuin van onze opa en oma. Dus, en hier repeteren wij altijd met onze band. Hier is een loods en ja, het is een hele fijne plek om te mogen repeteren natuurlijk. I can be a mountain when you're feeling valley low. I can be a street light showing you the way home. 'Cause you can hold my hand when you need to let go. Morgen is het zover. De theateroptreden in Doc 6 en ja, helemaal uitverkocht. Vertel, hoe is het? Ja, dubbel, hartstikke, vooral heel erg leuk. We hebben er vooral heel veel zin in, maar het is ook wel een beetje spannend. Maar we hadden het niet anders gewild. Ja, dit is fantastisch. Beter kan niet. Dus we hebben er vooral heel veel zin in. Ja. Ja. Ja, de kaartverkoop is super gegaan. Hè? Heel veel mensen nu natuurlijk nog teleurgesteld. Zit er nog een vervolg aan, denken jullie? Dat hopen we wel. Ja, ja, we hebben wel de ambitie om volgend jaar hopelijk misschien weer bij Doc 6 te kunnen staan. Maar we hebben ook wel ambitie om te kijken of we niet meer theaters aan kunnen gaan doen. Dus ja, misschien Noord-Limburg nog wat meer plekken. Dus die ambitie zit er zeker. Ja. Heel goed. En ja, hoe gaat het met de repetities? Is het bijna klaar? Of, Ja, het gaat goed. Ja, wat je gewoon merkt is, iedereen doet natuurlijk altijd zijn best. Maar zo aan het einde, dan voelt iedereen die druk en denkt iedereen, oké, nou, morgen staan we er. Dus dan moet het er staan. En dat geeft ook altijd iets magisch, vind ik. Dat geeft iedereen, die snapt dat. Hoef je niet eens te bespreken en dan staat het er. En het hoeft niet perfect, het mag best iets misgaan. We zijn ook maar mensen, maar het gaat er vooral om dat we samen mooie muziek maken. En dat de mensen daarvan genieten. Wat kunnen ze verwachten? Wat kunnen ze verwachten? Nou ja, als ik het een beetje samenvat, vooral veel muziek in het genre country Americana. Maar vooral ook 4 hele verschillende stemmen, 4 hele verschillende dames. Maar ook met hele mooie persoonlijke verhalen. Dus we hopen dat we de mensen kunnen gaan raken met onze stemmen en onze liedjes en emoties. Begrijp ik dat goed? Brechtje, dat jullie ook dingetjes gaan vertellen tussendoor? Ja, zeker. Dat wisselen een beetje af. Het moet denk ik een mooie balans zijn, maar echt wel met onze persoonlijke verhalen. Ja, altijd de kracht van kwetsbaarheid is dat eigenlijk. Hè? Dat je dat kunt delen en dat je samen die verbinding ook voelt met je publiek. Dat vinden we heel fijn als dat zou lukken. Ja. Ik denk ook dat er vaak ook een stukje herkenning is, ook in het publiek. Hè? Dat dan alles een beetje samenkomt. Ja. Ja, precies. Want we zijn natuurlijk met z'n 4 en iedereen heeft zijn eigen verhaal. Ja. En er zal vast iets tussen zitten wat je altijd weer herkent of in ieder geval misschien mooi vindt om te horen.
is er verder nog iets wat je zou willen zeggen? Ik hoop dat iedereen heel erg gaat genieten. En wij hopelijk ook. We gaan in ieder geval heel erg ons best doen. En we hopen dat we er een mooie show van gaan maken. Dus, was er zeker lukken. Ja, heel veel succes en heel veel plezier. Ja, dankjewel. Ja. I get out my phone and write down her name. Oh, and the grass got greener on the other side. I just tear out that page, but then I pulled around and fell in love. Heerlijk, wat een musicaliteit. En dat in onze eigen regio. Ja, dat kun je wel zeggen. Ja, fantastisch. Leuk voor hen ook dat hun droom wat dit betreft nu in vervulling gaat. Ja, meteen helemaal uitverkocht. Ja, heel goed. Ja, heel dat is gaaf. natuurlijk even spannend. Jij bent erbij mogen? Ja, zeker. Ja. Ik ben erbij. Ja. En wat voor de mensen die het helaas net achter het net vissen? Ja, wat mij betreft volgend jaar weer. Maar daar moeten we het nog even over hebben. Daar ga je je best voor doen. En daar ga ik mijn best voor doen. En dan is een tip om er op tijd bij te zijn voor de kaartjes. Ja, absoluut. Dankjewel. Jacqueline, we gaan even over naar jou. Jij hebt van alles voor ons meegenomen. Heel veel leuke dingen, maar ook een heel serieus onderwerp. Tinnitus. Vaak krijgen mensen die eraan lijden te horen, leer er maar mee leven. Ja. Maar dat is niet zo helemaal. Nou, dat is niet zo. Dat is de schrijfster die dit boek heeft geschreven. Dat is een fysiotherapeute. En zij heeft heel veel mensen behandeld die tinnitus, die aan tinnitus lijden. En leg nu weer even uit wat het nou precies is. Ja, het is eigenlijk oorsuizen wordt het ook wel genoemd. En dan heb je last van een constante piep of gebrom of gezoem. Of gekmakend eigenlijk. Ja, het kan echt mensen die het echt heel erg hebben, die zien soms het leven zelfs niet meer zitten. Dus zodanig kan het invloed hebben op je functioneren. Maar Sandra Posthumus heet de schrijfster. Zij is fysiotherapeute en zij heeft veel mensen behandeld die ook aan tinnitus lijden. En zij heeft eigenlijk een heel werkplan en stappenplan. Zij merkt dat mensen er minder last van hebben of er soms zelfs helemaal vanaf komen. Mm-hmm. En zij heeft hier in het boek heel mooi beschreven dat stress een hele grote factor is. Evenwicht en stabiliteit in je leven en in je daar bestaan. kun je het zelf mee beïnvloeden. En stress heeft volgens haar invloed, fysieke stress en mentale stress, maar ook voeding. Zij heeft dat allemaal beschreven en het is een heel mooi, handzaam boek. Mm-hmm. Het is heel makkelijk leesbaar, maar er zit ook een heel werkplan in. Ja. Dus mocht je daar last van hebben, dan is dat misschien wel een tip om eens... Ken je zelf mensen uit jouw omgeving die daar last van hebben? Ik ken wel 2 personen, 2 vrienden die daar wel last van hebben. En die zeggen, ik negeer het gewoon. Dus het is bij hun niet zodanig dat ze niet kunnen functioneren. En die brengen je nu dat boek even die zal ik zeker aanraden. Ja. En waar ik ze ook over zal tippen is dat er bij de bibliotheek in november, 15 november, is er een themaavond over slechthorendheid en tinnitus. Ja. In samenwerking met de stichting Hoor Mij. Dat is zeer interessant en als je er last van hebt of mensen in je omgeving, dan is het echt aan te raden om daar naartoe te gaan. Bibliotheek in Panningen, 15 november. Ja. Nou, je kunt nu via de website aanmelden. Ja. Oké, dankjewel. Tamara, ook iets waar jij wel last van hebt, van tinnitus of niet? Gelukkig nog niet. Ja, gelukkig niet. Want bij de Rockstation waar je werkt heb je altijd natuurlijk de oordoppen in als er wat... Het zou eigenlijk moeten, maar Nou, in ieder geval welkom hier aan tafel. De eerste keer voor jou hier vanavond. Ja. Jij bent dus van de Rockstation. Wat doe je daar precies? Nou, ik werk daar eigenlijk al vanaf het ontstaan van de Rockstation. Ik ben... heel netjes gezegd, orthopedagogisch muziekbeoefenaar. Hele mond vol? Dat is een hele mond vol. Ja. Eigenlijk makkelijker gezegd muziektherapeut en muziekdocent. Ja. En je werkt veel met jongeren dan? Of met alle leeftijden? Nee, eigenlijk met alle leeftijden. Ja. Maar tegenwoordig komen daar leerlingen van het Grascollege uit Reuver.
En die komen dan, die hebben een OT-uur, heet dat. Een ontwikkeling en talent. De ontwikkeling en talentuur. Ja. En die komen dan bij ons lessen volgen in keyboardles of zangles of drumles of gitaarles. En daar proberen we een bandje mee te vormen, zeg maar. Wat tof. Ja. Heel leuk. Ja. Want dat staat hier ook op mijn papier. Het onderwerp is vanavond Young Talent on Stage. Ja. En daar is een nieuwe band uit ontstaan. Ja. Zijn dat ook die leerlingen of is dat weer een ander initiatief? Dat is eigenlijk heel erg leuk. Het was een initiatief van de gemeente Bezel. Die hadden het idee om dat samen met de Rockstation te doen, Young Talent on Stage. De bedoeling is dan eigenlijk dat in 3 jaar leerlingen leren van hoe is het nou om te spelen in een band? Wat komt er allemaal bij kijken? Eigenlijk alles wat te maken heeft met het spelen in een band, dat proberen wij hun dan aan te leren. Toen kwam corona. En konden we helaas niet beginnen. En zijn we eigenlijk pas na corona kunnen starten. En toen hebben we eigenlijk alles in een heel kort, een dik 3/4 jaar... hebben wij toen gezocht naar leerlingen uit het gastcollege. Die wat eens naar ons toe kwamen. En ook individuele leerlingen die we hebben bij de Rockstation. Om die band te vormen. Om die band te vormen, ja. En daar zijn deze talentjes uitgekomen. Nou, en ze hebben al een optreden ook gedaan? Ja, ze hebben al 3 optredens gedaan. Wauw. Dat is super, echt heel erg leuk. Nou, en daar gaan we heel eventjes naar kijken. Oké. Jullie gaan zo optreden vanuit de Rockstation. Zijn jullie een beetje zenuwachtig of komt dat allemaal vanzelf wel? Wel een beetje zenuwachtig, ja. En hoeveel nummers gaan jullie vandaag spelen? 9. En wat voor soort nummers zijn dat? Is dat rap, is dat rock, is dat... Wat voor muzieksoort is het? Een beetje rock en pop gemixt. Het ging erg goed. Wat hebben jullie, wat vonden jullie er zelf van? Hebben jullie nog zin om meer optredens te doen? Of, Ik zelf heb wel heel erg veel zin om in de toekomst meer optredens te doen, ja. Dus jullie willen wel echt verder gaan met deze band? Ja. Wauw, wat een leuk initiatief. En wat spannend lijkt me dat voor de jeugd. Ja, en ze zijn echt nog amateur. Ja. Sommigen hadden nog nooit een instrument bespeeld. Nee. Dus dat is echt heel erg leuk, ja. En nou in één keer zijn ze gewoon een band. Ja. Ze heten Greasy Grips, trouwens. Hebben ze zelf verzonnen. Ja, heel leuk. En wat brengt dat teweeg bij die jeugd? Schept het ook een band om samen muziek absoluut, te maken? Want ze kenden niet elkaar allemaal, zeg maar. Ook die leeftijd, puberleeftijd, is toch best een... best wel een moeilijke leeftijd. Uitdagende leeftijd. Uitdagende leeftijd, is goed gezegd. Ja. En dan zo samen een groep vormen, dat levert zoveel... Ze zijn zo gegroeid. Ja. Zowel muzikaal als ook als persoon, zeg maar. Ja, heel mooi. In zo'n korte tijd. Ja. Nou, dankjewel. Ik ben benieuwd wat er nog meer uit voorkomt. Ja. We gaan ze in de gaten houden. Oké. Nu gaan we over naar een dame die we al 30 jaar kennen. Ze staat op toneel, in toneelstukken, musicals, concerten. En we kennen ze van tv. Onder andere de leuke typetjes in de tv-kantine. En dan heb ik het over Aniek Boer. En Karen die zocht daar eventjes op. Nou, dit is letterlijk en figuurlijk een kijkje in de kleedkamer bij Aniek Boer. Je bent je nog op het maken. Doe je dat allemaal zelf? Ik doe het allemaal zelf, ja. Ja, maar daar is tegenwoordig nooit meer... Ja, wel bij televisie, maar bij theater moet je het bijna altijd zelf doen, ja. En zeker als je in je eentje cabaretier bent. Ja, het is helemaal je eigen productie. Het is helemaal mijn eigen ding. Ja, en ik word natuurlijk wel verkocht door Jos Visser verkoopt mij, maar ik doe eigenlijk alles zelf voor de rest. Dus kleding, eten, make-up... voor iedereen zorgen. PR, doe het allemaal, ja. Maar dat vind je ook leuk om te doen? Ik wissel mijn eigen voorstelling af met bestaande stukken. Dus ik deed bijvoorbeeld nu net een toneelstuk en dan een cabaretvoorstelling erbij. En dan voelt het toneelstuk echt als vakantie, want dan hoef ik niks te doen. Dan denk ik, oh wat heerlijk.
En hier moet ik veel meer doen, maar je bent er veel trotser op. Want ik heb natuurlijk de hele voorstelling zelf geschreven. We hebben de liedjes zelf gemaakt. Ik en mijn pianist Jean-Louis van Dam. Dus als wij dan... en we hebben best heel veel succes met de voorstelling. Mensen vinden het een hele leuke avond. Dus als je dan naar huis rijdt, dan denk je... ja, dat hebben we helemaal zelf gedaan. En dat is helemaal ons ding. Dus daar ben je wel heel trots op, ja. Ja, dat begrijp ik. Dus die balans is leuk. Af en toe gewoon spring je erin en af en toe doe je alles zelf. Maar het is misschien nog wat meer voldoening, ja. Want deze is nog beter. Ja. Dat is de voorstelling. Ja. Wat kunnen de mensen verwachten? Nou, het is natuurlijk... En wat is beter? Ja. En wat is beter? Nou, het heet Deze is nog beter. Mijn eerste voorstelling, cabaretvoorstelling, deed het Dat is goed gelukt. Dus ik vond het leuk om Deze dan Deze is nog beter te noemen. Maar een beetje als grapje naar de vorige titel. Maar het slaat er eigenlijk op dat als je in je leven onrustig wordt... of denkt dat je nog eens verder wil kijken of dat alles anders moet... dat je of denkt Deze is nog beter, bij wat dan ook... dat het soms al lang al in je leven al goed is. Dat er mensen heel vaak niet meer het oog hebben voor het goede. Nou, dat is een beetje de onderliggende stroom. Maar ik doe natuurlijk alles met grappen en mooie liedjes vertellen. En grappen, zijn het eigenlijk gewoon echt om te lachen? Of zijn er ook momenten dat mensen ontroerd kunnen raken? Mensen zeggen altijd van, ik heb in een tijd niet zo heerlijk gelachen, maar ik was ook af en toe ontroerd. Dan zijn ze verbaasd. Terwijl ik denk, dat vind ik nou juist het leuke. Dat ik ze en kan laten lachen en dat ze ook het mooi vinden. En je doet ook regelmatig typetjes ook op tv en zo. Hè? Komen die ook terug in de voorstelling of andere types? Nou, ik vertel wel over types die ik dan doe bij TV-kantine. Eva Jinek en zo en Anouk. En die doe ik dan niet. Dan denken ze dat ik die ga doen. Ja. Maar die doe ik dan niet. En dan doe ik wel een paar die ik nog nooit heb gedaan. En dus als een soort spel mogen mensen raden. Vind ik het altijd heel leuk. Oh, ja. Heel klein stukje. Maar in principe ben ik gewoon als cabaretier gewoon mezelf. Maar vertel ik natuurlijk wel... beeldend, of hoe wil je dat zeggen, maar ik maak er wel wat gezelligs van. Precies. Ja. En je hebt dan ook, je bent 2 november in Panningen, in het theater. Klopt. En ja, op heel veel plekken nog, maar ik noem even Limburg voor de kijkers. Hè. 6 december in Venlo in de Maaspoort. Ja. En ik geloof 8 februari in het Munttheater in Weert. Ja, ik ben heel veel hier in de Ja, toch? Ja. Ja. Leuk. Vind je leuk Limburgs publiek of heb je zoiets van, ja... Nou, soms zeggen mensen wel eens van dat het Limburgs publiek moeilijk kan zijn. Maar we hebben bijvoorbeeld in Heerlen gespeeld. Nou, dat was echt hartstikke leuk. Dus dat is niet, dat was heel leuk publiek. Ja. Maar je kan wel eens in Maastricht, dat had ik dan vooral vroeger, in de Schouwburg, of niet in de Schouwburg, hoe heet het? Op het plein. Nou, wat erg. Het Vrijthof? Nee, niet het Vrijthof. Nee, het grote plein, het andere plein. Onze Lieve Vrouwplein? Het Vrijthof, sorry. Ja, Theater aan het Vrijthof. Nee, je hebt gelijk. Ik dacht dat je Onze Lieve Vrouwplein had. Ja. En daar hadden ze vroeger een heel lang voortoneel. Dus dan zat het publiek zo ver weg. Dan kreeg je niet zo goed contact. En dan heb je al sneller minder succes. Het is altijd lekker, en vooral bij cabaret, als ze dicht bij je zitten. Ja, het heeft niet zozeer dan met de mensen te maken, maar puur soms is het ook een beetje de praktische, ja. En Limburgers hebben er vaak wel gewoon zin in. Dan hoor je van tevoren al gezellig geroezemoes. En dan denk ik altijd van, nou, kom maar door. Ja, het komt goed. Ja. Dus, nou, klinkt heel veelbelovend. En je zei nog eventjes van, ja, je bent met andere producties ook nog bezig. Dus ja, wat staat er nog allemaal op stapel? Ik ga verderop in het seizoen een voorstelling doen die heet Ver van mijn bed. Dat is een soort cabaretmusical en dat is dan weer met een grote groep. Okay. En bijvoorbeeld vorig jaar zat ik in een toneelstuk met Jacqueline Blom, Mark Rietman en Bas Hoeflaak. En we hadden een komedie gemaakt. En dat wisselde ik dan af met mijn eigen voorstelling. En we gaan over 2 jaar weer een stuk doen, weet je wel. Dus ik doe zo verschillende dingen, zou ik maar zeggen. Ja, mooi. Bezig bijtje. Nou, en heb je dan nog je bent nu make-up doen, nog bepaalde rituelen zo meteen voordat je opgaat? Ja, ik ga altijd even zo heel hard, dan moet je misschien de microfoon even wegdoen. Maar ik doe altijd zo, hey! Dan gaat je stem goed zitten als je dat doet. Dus dat heb ik geleerd van René van Wegberg. Die komt hier uit Jullie komt rijden. Klopt. Je hebt laatst ook geïnterviewd. Ja, dat is mijn zangjuf. Dus die zegt altijd van, je moet even een paar keer zo'n schreeuw doen in de kleedkamer. Dus dat doe ik dan. Komen er vaak mensen kijken van, is er wat aan de hand? En dan zeg ik, nee, dat is mijn oefening. En verder ga ik een beetje mijn pianist pesten in de coulissen en dan gaan we op. Beetje lol maken. Dus niet dat je het nog spannend vindt of planken. Ja, dus, ja. Ik kan soms wel weer eens een keer spannend vinden of zo. Maar dat heb ik meestal alleen met de première, de eerste try-out en dat soort dingen. Maar het lekkerste vind ik juist als ik er gewoon niet te druk maak, maar gewoon lol ga maken. En dan wordt het altijd wel een leuke avond. Ja, dan heb je gewoon alle vertrouwen in een mooie voorstelling. En dat mensen van kunnen genieten. Voorstelling, dus dan, als ik hem gewoon speel, dan moet het goed gaan.
Dus zo. Nog een beetje afmaken, jouw make-up. Beetje afmaken, ja, vind je nodig? Ja, nee, dat vind ik niet. Maar ik zie de wimpel wel een klein beetje. Die moet ook, die moet een beetje vastgemaakt. En voor de rest zie je er prachtig uit. Nou, mensen in Limburg, ik hoop dat jullie allemaal naar mij komen kijken in Limburg. Ik speel hier best vaak. De voorstelling in deze is nog beter en hij is echt hartstikke leuk. Hij is beter. Hier zit nu een beetje lijm aan, dus ik ga nog even mijn wimper vastplakken. Ja, dat doe ik allemaal met hele rare foefjes. Doe ik een beetje witsel, zoals je ziet. Ja, het is best goed gelukt. Ja, ik vind het heel goed. Positief. Nou, die wimper die zit weer vastgeplakt. Ja. Volgende week hopelijk ook hier in Panningen. Ja. Zijn er nog kaartjes te krijgen? Ja, er zijn er kaartjes te krijgen, inderdaad, ja. En in april staat ze ook nog met de musical die ze even benoemde, Ver van je bed, bij Doc 6. Ja, en dat is natuurlijk dan met een grote cast. Ja, met meerdere inderdaad, ja. En ik hoorde net van Nick hier in de studio dat ze ook iedere zondag bij Paul de Leeuw op tv is. Dat hoorde ik inderdaad ook net. Dat is even mooi ingekluisterd. Ja. Nou, dankjewel weer. Jacqueline, ik ga weer terug naar jou. Je hebt nog verschillende boeken voor ons meegenomen. Ja. Wat heb je voor ons meegenomen? Nou, ik heb dit boek. Dat is een van de meest indrukwekkende boeken die ik tot nog toe gelezen heb. Niet geschikt. En dat zijn er heel wat, denk ik. Ja, inmiddels zijn het er heel wat, ja. Niet geschikt voor publicatie heet het. Ja. Gabrielle La Rose is de schrijfster. Dit is haar debuut. Zij komt zelf uit de Amsterdamse volksbuurt, zal ik maar zeggen. Daar is ze opgegroeid. Ja. En zij heeft haar ervaringen gebruikt om dit boek te schrijven. Het gaat over Tyrell, dat is een jongen die ook in Amsterdam-Oost opgroeit. Mm-hmm. En je switcht in het boek eigenlijk naar zijn jonge jaren. Dan heet het steeds toen. En dan switch je weer naar nu. En dat is dan is hij ergens rond de 25, 30 jaar. En je leert hem eigenlijk kennen als een gewoon jongetje. En door wat hij meemaakt thuis. Hij woont eerst met zijn moeder en zijn zusje alleen. Vader is buiten beeld. En dan komt oom Michiel, die komt bij hun wonen om te helpen. Mm-hmm. Maar daardoor komt hij eigenlijk ook op het slechte pad terecht. En hij wordt door oom Michiel ook niet zo heel netjes behandeld. En er gebeurt van alles waardoor hij trauma's oploopt. En dan lees je weer een stukje over hoe die dan nu in zijn volwassen leven dan is. En wat hij allemaal doet. Hij heeft in de gevangenis gezeten, TBS gehad. Maar doordat je hem leert kennen als jonge jongen. En dat je weet wat hij mee heeft gemaakt. Hoe er tegen hem gedaan wordt. Hoe er met hem omgegaan wordt. Dan begrijp je eigenlijk gewoon dan kun je dat hoe die handelt en zo. Ik heb één klein stukje, dat moet ik echt even voorlezen. Dat zegt zijn moeder, die zegt tegen hem. Ineens stond ze stil en keek ze hem een paar seconden zwijgend aan. Met een ijskoude blik in haar ogen. Waar zelfs hij een beetje van schrok, keek ze hem priemend aan. Ik twijfelde toen je vader me zo nodig zwanger moest maken. Ik was al in de kliniek en weet je, ik had je gewoon wel moeten laten weghalen. Jij, Tyrell, had nooit geboren moeten worden. Dus ja, ik moet gewoon wat slikken. Ja, dat is wel heftig als dat tegen je gezegd wordt. Dus dat tekent een beetje zijn jeugd. En je krijgt echt gewoon begrip voor hem. Hoewel hij de meest afschuwelijke dingen doet en in de onderwereld terechtkomt. Maar je begrijpt wel hem als mens, zeg maar. Dus ik vond het echt... Goeie tip. Ja. Je hebt ook nog wat beelden voor ons meegenomen. Ga maar even naar kijken. Ja, je vertelde net heel even hoe het was om je eigen boek te zien staan in Oba Linnaeus in de vitrine. Kun je daar iets over zeggen? Ja, ik kwam... in de zomer is mijn boek uitgekomen. En het is mijn buurt natuurlijk ook. En ik fietste, ik hou van fietsen, vind ik heel erg fijn. En ik fietste over de Middenweg en toen kwam ik langs de etalage. Ik denk, zal toch niet dat mijn boek er echt ligt? Dat is heel gek. Weet je, dat je denkt van je weet dat je boek er is, maar toch. En toen zag ik hem gewoon liggen in de etalage. En toen moest ik huilen. Ja. En toen had ik echt zoiets van, weet je, en dan sta je daar als een soort kind. En dat je echt denkt, dat is gewoon mijn boek. Dat is heel gek. Het is ook wel eng hoor, maar wat ook is er wel heel eng tof. aan?
het is toch een beetje je kindje. Het is ook niet echt een veilig boek. Ja. Het is een heel heftig boek. Ja, ik zal er zoiets over vertellen. Ja, dus dat vond ik er ook wel weer spannend aan. Dat je over bepaalde angsten heen moet. Dus, maar dat lag daar. En ja, dat vond ik heel erg bijzonder. Ja. En ook toch zoiets denk ik van, wow, dit heb ik gedaan. Ja. Trots. Ja, heel erg trots. Ja. Ja. Ook gek. Ik heb het nu nog steeds, als ik zo kijken, weet je, en dat ik denk, oh ja, ik weet nog dit stukje waar ik toen zat en hoe ik me toen voelde. Ja, je hebt helemaal geleefd met dat boek. Ja, het is natuurlijk ook een lang project geweest. Ik heb er in totaal 10 jaar aan gewerkt. Alleen, ik heb, dat moet ik ook altijd meteen bij zeggen, ik heb denk ik een jaar of 4 heb ik niet geschreven. Een soort writersblok had ik. En toen lag het gewoon stil, terwijl ik nog maar 15 pagina's eigenlijk hoefde te schrijven. Nou, dat waren beelden van de schrijfster. Ja. Hele mooie tip. Ik ga hem zeker lezen. Bedankt voor de tip. Je hebt ook nog een heel ander boek voor ons meegenomen. IJsland on the road. Ja, om het even wat luchtiger te maken. Ja, een mooie het zijn zware onderwerpen allebei. En we gaan zo naar de herfst en de winter toe. En zeker vandaag met die hele regenachtige dag. Dan heb je eigenlijk wel weer zin om vakantieplannen te maken. Ja, in IJsland, ja, dat kan ook in de winter natuurlijk, want daar is het toch koud. Maar dit boek beschrijft heel mooi een paar autoroutes door IJsland. En beschrijft mooi alle mooie natuur waar je langskomt. Maar ook geeft ook leuke tips voor restaurants, overnachtingen en zo. Het is een heel handzaam boek, heel fijn om bij je te hebben, denk ik, als je daar naartoe gaat. Ik ben er nooit geweest overigens, maar het lijkt me echt heel indrukwekkend. Het lijkt me heel mooi. Mooie natuur en natuurverschijnselen. Ja. Ja, nou, daar hebben we wat beelden van, dus ik ben benieuwd. What about a hit? What about a hit of your love? Start to shake with your hand. Will it ever click? Will it ever click? Are you a freak? You turn and face me. Maybe this time I'll choose. What about a hit of your love? Start to shake with your hand. Will it ever click? Are you a freak? Maybe this time I'll... Nou, heerlijke beelden. Is voor jou, Nicole? Ja, dat lijkt me wel zeker mooi. Ja. Ja, heel indrukwekkend lijkt me. Maar waar ik ook weer helemaal zin in heb, is ABBA. Ja. De muziek is weer helemaal in de picture. Mamma en Mia. weer tijd voor een nieuwe versie van de musical Mamma Mia. Ja. Ja. We zijn er weer klaar voor. Ja. Om in de stemming te komen. Ja. Ga maar even kijken. Ik heb mijn vader op de bruiloft uitgenodigd. Mamma Mia, daar ga ik weer. Oh, kun je me zien breken? Chiquitita! Money, money, money. Weet je nog dat ik ooit zei dat ik mijn vader wilde vinden? Dit is mijn taverna. Ik heb dit gemaakt. Zeg Sophie, is jouw vader hier ook? Geen idee. Nu sta je voor me, liefste, zie en hoor me. SOS. Wat is er aan de hand? Waarom ben ik hier? Zonder jou gaat het niet. Bij verdriet schijnt je kou. Wacht eens even. Hoe oud ben jij nu? 20. Oh, heerlijk toch, die muziek? Ja, heerlijk. Ik heb er helemaal zin in. Ja, absoluut. Ja, je gaat zelf ook, toch? Ja, zeker. Ja, ik mag volgende week ook gaan. En in de Maaspot in Venlo speelt hij volgende week. En dat is ook het dichtstbijzijnde theater hier in de regio. Als je hem nog wil gaan zien, wacht niet te lang met de kaartjes kopen. Want er zijn echt er zijn nog enkele beschikbaar. Ja. Maar heerlijk. Ga je ook stiekem een beetje meezingen? Als je... Ja, absoluut. Een beetje mee bewegen. Ja, en wat is dan je favoriete nummer? Ja. Nou ja, Dancing Queen vind ik leuk. SOS hoor ik net. Denk, oh ja, die is ook leuk. Ja, het zijn allemaal... op zwepende nummers. Ja, heerlijk. Ja. Het zou maar ook aan jou besteed of ben je niet zo van Mamma Mia? Sowieso musicals ook heel erg van. Ja. Heerlijk. Ja, want bij de Rockstation hebben jullie ook een leuk project in het Fruit Skatesport 10. Wat kun je daarover vertellen?
Nou, het bestaat al. Het bestaat al. Ja. Het is eigenlijk een droom van mij en van mijn collega. Ja. Dat we eigenlijk... het is een onderdeel van de Rockstation. Daar komen mensen naartoe met, zoals je dat netjes zegt, afstand tot de arbeidsmarkt. En wij willen heel graag hun ook een podium bieden, een mogelijkheid bieden om ook met muziek bezig te zijn en daardoor andere dingen te ontwikkelen of jezelf te laten zien, zeg maar. Ja, ook heel spannend lijkt me. Of, het is vooral heel erg leuk. Ja. Het is vooral heel genieten van, zowel voor ons als begeleiding als voor de jongens. In dit geval toevallig jongens. Die komen op woensdag naar ons toe. Op zaterdag hebben we een popbandje, wat ook vanuit Sportien is. En die zijn dan wat jonger, die zijn een beetje 16 jaar. En die zitten allemaal in speciaal onderwijs. En daar maken we dan ook muziek mee. Leuk. En we gaan optreden ook met hen. En dat is voor hen wel heel erg chic om te doen. Nou, ik ben heel benieuwd. Nou, heerlijk toch? Als je zo helemaal kunt laten gaan. Ja, dat is echt wel heel leuk. Ja, en hebben jullie nog optredens gepland staan? Nu, toevallig met de andere groep wel, op een kerstmarkt. Maar we zijn altijd wel op zoek naar plekken waar we kunnen optreden. Ja, nou, bij deze. Ja, een oproep. Precies. Ja. En ook mensen die nog bij ons willen komen, die zich geroepen voelen om ook muziek te maken, maar niet zo de aansluiting vinden bij de reguliere groepen, zeg maar. Die kunnen zich bij jou melden, bij de Rockstation. Bij de Rockstation, en dan komt het altijd Sportien eigenlijk. Ja. Nou, komt het helemaal goed. Dankjewel. Oké. Ja. En dan sluiten we af met nog een hele leuke tip van jou, Jacqueline. Ja, woensdag over een week, dan is het 1 november. Dan is er in Maasbree echt superleuk iets te doen. Dan is het een heerlijk breeavond. Dat is eigenlijk door het hele dorp, in het centrum, hebben winkeliers die hebben daar allemaal kraampjes staan. En het is allemaal heel gezellig. Maar bij de bibliotheek, daar is het leukst. Want daar hebben we een heerlijke biepavond. Dat is eigenlijk een open avond ook. Er zijn heel veel leuke dingen te doen. Er is een graffiti workshop. Daar is een heel leuk voorleesuurtje. We hebben een repair café live. Er is live painting. Je kunt er nep-tattoos laten zetten. We hebben natuurlijk informatie van al onze netwerkpartners die we daar ook tegenkomen. En er wordt de verrassing is om 7 uur. Dus zorg dat je er om 7 uur bent. Dan wordt er iets heel leuks en iets heel moois voor heel Maasbree onthuld. Dus, 1 november. 1 november van 5 tot 8 in het centrum van Maasbree en vooral bij de Biep. Nou, spannend. Ja. Dankjewel voor deze afsluitende tip. Ja. We zijn er weer doorheen voor vanavond. Ik zie jou volgende week bij Mamma Mia. Zeker. Jullie bedankt voor het kijken en tot volgende week.